Dit was dan de 6e editie van de Jonge Schrijversavond. De Jonge Schrijversavond 2014 in de stad Schouwburg. We hadden een hele bijzondere selectie jonge schrijvers. We hadden Shira Keller, gedebuteerd met haar debuutroman M. We hadden Mano Bouzamour met De Belofte van Pisa. We hadden Jamel Wariachi met Vertedering. Annemarieke Samson met de roman De Val van Jacob Duikelman. Yuki Kempees met de roman Cirkels zijn alleen maar mooi als ze rond zijn. En we hadden René Kelder met De Part-Time Junkie. Maar mijn persoonlijke hoogtepunt was eigenlijk de ode van Johan Frets aan Remco Kampert. En Remco Kampert zelf, de dichter, romancier en columnist, die heeft vandaag de eerste gouden schrijfmachine gewonnen. Een nieuwe prijs die we hebben ingesteld. En Remco Kampert die heeft zelf ook nog twee gedichten voorgedragen. En dat was een siddering die door de zaal heen ging. Het is iemand die al 65 jaar publiceert. En hij zette alles even in perspectief. Want het is een man van 85 die nog steeds schrijft. En hij gaf een heel goed advies aan alle schrijvers die rondlopen in de wereld. Blijf doorschrijven. En ik kan niet anders dan zijn woorden herhalen. Blijf doorschrijven.